En waarom vind je het een goed liedje? Wacht even, toe. Moet ik het ophouden? Maar hoe lang dat geen wilt loesteren? Hoi, mijn naam is Eva en die neef me tijd. Tim. En dit was dom. Hoi, mijn naam is Eva. En ik ben Tim. En aanstaande zaterdag vertegenwoordigen wij Limburg in de finale van het Regio Songfestival. Ja, en dat doen we met ons liedje Geluksdag. Vandaag is mijn geluksdag. En we zien eigenlijk heel benieuwd wat de mensen hier op straat in het mooie Maastricht vinden van ons liedje. Dus dat gaan we even testen. We gaan op pad. Even door! Run! We moeten een microfoon hebben! Niet gewoon. Oké, komt-ie hè? Gaan we. There is no song. Oh my god, there is no song. Vandaag is Ja? Hij danst al. Oh. mijn geluksdag. En ik wil dat dit nooit wendt. Oei. Dat is echt jouw muziek. Wat vind je ervan? Mooi. Ja, dat is niks voor mij eigenlijk. Ja, vrolijk joh. Ja, it's very catchy. I like the rhythm of it. Magnifiek. Ik vind het wel heel goed. Superleuk. Mooie stem. Ja, mooi. Het klinkt vrolijk. Ja, nou vrij geëikt. Ja, weinig spannend. Oké. Stel je voor, hè, dit liedje zou meedoen aan een songfestival. Zou je daar dan op stemmen? Ja. Absoluut. Yay! Zeker. Onherroepelijk. Yes! Dankjewel. Yes, jongens. Ja? Limburg, Godgeer, stemmen! Zit je op in Arnhem? Gewoon eens stil te blijven staan. Zaterdag, tune in. Op Live. L1. Live. Zie me toch.